Jouw laatste 11e van de 11e als vorst, hoe beleef je dat? Ja, tot nu toe nog heel erg mooi. En ik laat me gewoon verrassen. Het is gewoon eigenlijk een seizoen zoals altijd. Alleen met een mooi golden randje. Het is de laatste helaas. Maar ook wel heel dankbaar terugkijkend. En heel veel plezier erin, moet ik zeggen. Ga je er extra van genieten? Dat doe ik altijd. Ik geniet echt voor 111%. En dat ga ik deze keer ook zeker doen. En zometeen wordt het carnavalseizoen geopend. Kriebelt het? Het kriebelt altijd en zeker als ik net van huis uit richting hier loop en ik zie het plein weer gevuld, mensen verkleed, vastelovensmuziek op de speakers, dan begint dat virus weer zich te verspreiden en ik kijk er heel erg naar uit om straks officieel te gaan beginnen. Het is natuurlijk gewoon een doodgewone dinsdag. Wat zegt dat over het vastelovensgevoel in Venray? Ja, dat leeft als nooit tevoren. Het is prachtig om te zien. Ook de jeugd van Rijland die vanmiddag eigenlijk allemaal schoolvrij hebben en daardoor ook de mogelijkheid krijgen om hier op bezoek te komen. En ja, dat is fantastisch, want dat betekent dat we het doorgeven van generatie op generatie en dat we dit feest nog heel lang mogen vieren. En vrijdag treed je af. Ga je een traantje wegpinken? Volgens mijn dochter, die zet al de hele week van papa moet al beuken. Nog niet. Ik zal niet beloven dat het niet gaat lukken, want, maar ja goed, dat mag ik wel. Ik ben heel erg trots wat ik allemaal heb mee mogen maken. Dus als er dan een traantje bij zit, ja, dan is het zo. Dan vind ik het prima. Maakt niet uit, mag gewoon. En wat wil je aan de nieuwe vorst meegeven? Ik hoop dat hij net zoveel plezier heeft als ik en net zoveel mooie dingen meemaakt en dat hij zijn rugzak die ik met moest vullen, ja het was inmiddels geen rugzak meer, want het was een zeecontainer, maar dat hij die ook kriet en dat hij die heel goed gaat vullen, want het is echt een mooie functie binnen de vastelovend, de mooiste die ik wel heb mogen vervullen tot nu toe, mag ik zeggen. En daar ben ik heel gruwelijk trots op en daar gun ik de neeën zeer zeker van.